gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen uit de kerk gaan als groet van de gemeente naar de doopouders. Linda van Baarn en Vera Kruisinga. Collectes. De eerste collecte is voor de diaconie, de tweede collecte is voor de kerk. Voorganger is dominee Tietje Hipma, lector is Willy Vlug en organist is Ernst Walstra. Na de dienst staat de koffie klaar. Lieve mensen, fijn dat jullie hier allemaal zijn, klein en groot, overal vandaan. Aan het begin van deze dienst willen we stil worden en voelen dat wij allemaal in het licht van God mogen zijn. En wij mogen elkaar bemoedigen, omdat onze hulp is in de naam van de Eeuwige, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw blijft tot in eeuwigheid en niet loslaat het werk van zijn handen. Genade voor jullie en vrede van God onze Vader, van de Heer Jezus Christus, in de gemeenschap van de Heilige Geest. Amen. Vanmorgen mogen we 2 kindjes in onze kring gaan dopen. Jullie zijn blij met jullie kinderen en willen ze graag hier binnenbrengen. Dankbaar voor wat God jullie heeft gegeven. En jullie willen ook je kinderen het geloof meegeven. Het vertrouwen dat God jullie leven draagt. En ze daar ook in voorgaan op de weg. En dat mogen we hier allemaal vieren deze morgen. We hebben hier de paaskaars die brandt. Het licht van de opgestane Heer. En daaraan zijn de tafelkaarsen aangestoken. 2 kaarsen voor het licht van het Oude Testament, het licht van het Nieuwe Testament, het licht van Gods woord in ons leven. En nu willen we ook 1 kleine kaars aansteken. Want we zijn hier bij elkaar met heel veel mensen, maar we voelen ook dat we mensen missen in onze kring, die we zo graag ook bij deze dag zouden willen hebben. En daarvoor willen we nu 1 kleine kaars aansteken. En dan willen we nu samen bidden. Lieve God, dank u wel dat u ons hier samenbrengt. Dat we blij en dankbaar mogen zijn om de doop van 2 kinderen. Om de ontmoeting met u
met elkaar en al het goede dat u geeft. En God, wij mogen ook bij u brengen wat moeilijk is in ons bestaan in deze wereld. De onvrede, de angst en het geweld. En God, wij brengen alles bij u. En wij vertrouwen dat ieder mensenkind kostbaar is in uw ogen. Zo willen wij bidden en danken. Amen. En wij willen nu een lied zingen. God kent jou vanaf het begin. Fantastisch, zo mogen we samen bidden en zingen, ons verzamelen rondom God. En nu willen we ook luisteren naar een verhaal uit de Bijbel. Luisteren naar wat God ons wil zeggen. En Willy Vlug, die zal dat voorlezen. Wij horen nu Johannes 10, vers 11 tot en met 16. Jezus is de goede herder. Ik ben de goede herder. Een herder is bereid zijn leven te geven voor de schapen. Een ingehuurde knecht, iemand die geen herder is en niet de eigenaar van de schapen, laat de schapen in de steek en slaat op de vlucht zodra een wolf in de buurt komt. De wolf valt de kudde aan en jaagt de schapen uiteen. De man is maar ingehuurd en de schapen kunnen hem niet schelen. Ik ben de goede herder. Ik ken mijn schapen en mijn schapen kennen mij. Zoals de Vader mij kent en ik de Vader ken. Ik geef mijn leven voor de schapen. Maar ik heb ook nog andere schapen die niet uit deze schaapskooi komen. Ook die schapen moet ik hoeden. Ook zij zullen naar mijn stem luisteren. Dan zal er één kudde zijn met één herder. En nu luisteren we naar de muziekgroep.
jij komt. En wat je nu ook doet, zijn liefde blijft bestaan. Ook niets wat jij ooit deed, verandert daar iets aan. Omdat hij van je houdt, gaf hij zijn eigen zoon. En nu is alles klaar wanneer jij komt. Kom tot de Vader, kom zoals je bent. Heel je hart, al je pijn is bij hem bekend. De liefde die hij geeft, de woorden die hij spreekt, daarmee is alles klaar wanneer jij komt. Kom tot de Vader, kom zoals je bent. Heel je hart, al je pijn is bij hem bekend. De liefde die hij geeft, de woorden die hij spreekt, daarmee is alles klaar wanneer jij komt. De liefde die hij geeft, de woorden die hij spreekt, hij wacht alleen nog maar totdat jij komt. En nu ga ik een verhaal vertellen. En zijn jullie klaar voor het verhaal? En kunnen jullie het verhaal zo ook zien? Er zijn daar nog een paar plekjes vooraan, als iemand nog wat verder naar voren wil komen. Kan dat zo? Ja. Dan gaan we luisteren naar het verhaal. Kijk, deze kleur is goud. Ik denk dat hier iets heel kostbaars in zit. En deze doos is dicht. Zie je dat? Daar zit een deksel op. Misschien zit er in deze doos wel een gelijkenis. Want gelijkenissen zijn kostbaarder dan goud. En gelijkenissen, daar kun je soms niet binnen gaan, omdat het nog dicht is. Je moet er helemaal klaar voor zijn. Deze doos lijkt ook wel op een cadeau, een geschenk. Zie je dat? En gelijkenissen zijn ook een geschenk. Dat heb je al gekregen voordat je geboren bent. Je hoeft het niet te pakken, je hoeft het niet te kopen. Het is al van jou. Zullen we eens kijken wat erin zit? Zullen we eens kijken? Kijk, dit zit erin. Dit is groen. Zou dat een blad van een boom zijn? Of een heel bos misschien wel? Of zou het zo'n blad zijn in de vijver waar een kikker op kan zitten? Hop, hop. Of zou het een berg zijn? Nou, we zullen zien, we zullen zien. We zullen zien. We hebben nog meer. Kijk eens wat dit is. Zou dat een wolkje zijn? Nee, is het geen wolkje? Zou het een spiegel zijn, dat ik mijn haren mooi kan kammen? Ook niet. Nou, we zullen kijken wat het wordt.
En dan heb ik hier iets, moet je kijken. Dit is heel donker, daar zit geen licht in. Geen schaduw, geen licht. Oei, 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 oei. Kijk. En de mensen die daar zitten, die kunnen zelf zien dat het wel een gezicht lijkt, hè. Maar daar zit geen licht in en ook geen glimlach. Het is wat een droevig gezicht. Maar ik heb nog meer, kijk eens. Wat zou dit zijn? Zou dit een takje zijn? Of een weggetje misschien? Of elastiek? Nee. Ik heb er nog één, kijk. Nou lijkt het wel een weggetje. Hier kun je tussendoor lopen. Maar ik heb er nog één. Nou lijkt het ook wel een doel, hè. Dan kun je met voetballen, zie je dat? Maar ik heb er nog één, kijk. Nou is het dicht. Nou lijkt het ook wel een beetje op een huis. Waar dieren in zouden komen wonen, of mensen. En de deur kan open. Kijk, en ik heb er nog meer. Dan wordt het nog steviger. Zo. En nou ben ik wel benieuwd. Nou hebben we binnen en buiten. En wie zouden daar ook binnen wonen? Eens kijken wat ik nog meer heb. Oh, kijk. Kijk eens. Zien jullie dat? Daar wonen schapen in. Dat is een schaapskooi. Oh. Nou hebben we wel alles voor een verhaal. Nou hebben we alles voor een verhaal. Er was eens iemand, hè. Er was eens iemand en die zei zulke bijzondere dingen. En hij deed zulke wonderlijke dingen dat de mensen hem gingen volgen. En toen de mensen hem gingen volgen, toen vroegen ze zich af, wie is hij eigenlijk? En uiteindelijk konden ze niet anders dan hem vragen wie hij was. En op een keer, toen ze hem dat vroegen wie hij was, toen zei hij, ik ben de goede herder. En ik ken alle schapen bij de naam. En als ik ze uit de schaapskooi laat, dan volgen ze mij. Ik ga voor ze uit en ik wijs hen de weg. En de schapen volgen mij. Ik wijs hen de weg naar het goede, groene gras. Ze volgen mij allemaal naar het goede, groene gras. En ik wijs hen de weg naar het heldere, koele, rustige water. En de schapen volgen mij naar het heldere, koele, rustige water. En als er gevaarlijke plekken zijn, dan wijs ik hen de weg om daar doorheen te gaan. En de schapen volgen mij door die gevaarlijke plekken. Zie je
je, daar gaan ze allemaal door die gevaarlijke plekken. En de herder heeft de weg gewezen. En dan, als de schapen weer in de schaapskooi gaan, dan tel ik ze 1 voor 1. 1, 2, 3, 4. En als er dan eentje mist, dan ga ik hem zoeken, overal. In het groene gras en bij het koele water en zelfs op de gevaarlijke plekken. En als ik het schaap dan gevonden heb, dan til ik het op de schouder en dan draag ik het naar huis. Ook al is het zwaar. En als dan alle schapen weer in de schaapskooi zijn, dan ben ik zo blij. Dan ben ik zo blij dat ik dat... Dan heb ik anderen bij nodig. Dan nodig ik al mijn vrienden uit en dan hebben we een groot feest. Maar, kijk. Dit is de gewone herder. Dit is de gewone herder. Ik ga even eventjes kijken, hè. En de gewone herder, die laat ook de schapen uit de schaapskooi, maar die gaat ze niet altijd voor op de weg. Die wijst ze niet altijd de weg. En de schapen die dwalen rond, zie je, daar dwaalt een schaapje. En hier is een schaapje. En daar is een schaapje. En ze dwalen maar een beetje rond. Ja. En als er dan een wolf komt, kijk, daar komt een wolf. Als er een wolf komt, dan rent die gewone herder gauw weg en hij laat de schapen in de steek. Maar kijk, de goede herder, die gaat tussen de wolf en de schapen in staan. Zodat de schapen weer veilig terug kunnen naar de stal. Dan kunnen ze allemaal weer veilig naar binnen toe. En als ze allemaal weer veilig binnen zijn, dan gaat de herder verder op ze passen. Nou, dat is het verhaal wat ik jullie wilde vertellen. En dan vraag ik me af, hè, waar dit in het echt zou zijn. Hebben jullie wel eens zoiets gezien? Hebben jullie wel eens schapen gezien? Ja. En zijn jullie wel eens in het groene gras geweest? Ja, hè? En bij het water? En zijn jullie wel eens op een gevaarlijke plek geweest? En ik vraag me af of jullie wel eens verdwaald zijn. Is er wel eens iemand verdwaald? En hebben ze je toen weer gevonden? Dat zijn allemaal vragen bij dit verhaal, hè. En nou wil ik vertellen, vanmorgen gaan we 2 kindjes dopen. En dan kunnen we eigenlijk zeggen, die 2 kindjes, die zijn schaapjes die bij de goede herder mogen horen. De goede herder die past op alle kindjes, op alle mensen. En daar mogen we allemaal bij horen. En dat zeggen we als we een kindje gaan dopen. En dan weten we dat er het groene gras is en het koele water. En we weten ook dat er gevaarlijke plekken zijn in de wereld. Maar we weten dat de goede herder, Jezus, God, altijd op ons wil passen. En Jezus zegt ook van,
Jullie mogen ook herder zijn voor elkaar. Op elkaar passen, elkaar bij het goede gras brengen, bij het water. Op elkaar passen op de gevaarlijke plekken. Elkaar naar huis brengen. En zo vertelt Jezus ons hoe het goed kan zijn in ons leven. En hoe Jezus ons veilig thuis wil brengen. En dat mogen wij vieren vandaag. Dat wij daar allemaal bij mogen horen. En dat ook de kindjes die we vanmorgen gaan dopen, kindjes zijn die bij de goede herder horen. Amen. En dan willen we nu samen een lied gaan zingen over de goede herder. De zanggroep gaat het zingen, maar we mogen allemaal meezingen. Even op onderzoeken. Hè? Is het een hard met Hier zijn de kinderen die we vanmorgen mogen dopen. Aan hun namen verbinden we de naam van dat grote geheim van liefde, vreugde en vertrouwen. Van God de Vader die ons leven heeft geschapen en in zijn handen vormt. Van Jezus de Zoon, onze Heer en Herder die ons met zijn liefde omgeeft. Van de Heilige Geest die ons vervult met kracht om tot onze bestemming te komen. We spreken ons vertrouwen uit dat deze kinderen en wij allemaal kopje onder mogen gaan in de liefde van God.
En dat we verbonden met God en met elkaar mogen helpen en ondersteunen, elkaars herder mogen zijn, om altijd die weg van liefde te gaan. En zo tot onze bestemming te komen. En nou wil ik aan jullie als doopouders vragen om te gaan staan. En ik wil jullie vragen, eerst Sietse en Anna Kruisinga-Roon, verlangen jullie en willen jullie elkaar respecteren in het verlangen dat jullie kind gedoopt wordt? In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Wat is daarop jullie antwoord? En met welke naam zou jullie kind vandaag gedoopt worden? Vera. Vera mag jullie kindje heten. Mogen deze naam geschreven staan in de palm van Gods hand. En dan wil ik vragen aan Oswin en Gerbrug van Baar-Roon. Verlangen jullie en willen jullie elkaar respecteren in het verlangen dat jullie kind gedoopt wordt? In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Wat is daarop jullie antwoord? En met welke naam zou jullie kind gedoopt worden? Linde Atti. Zo mag jullie kind heten. Mogen deze naam geschreven staan in de palm van Gods hand. Amen. Jullie mogen nog maar even gaan zitten. En dan gaan we luisteren naar een gedicht dat Pake Nicky zal lezen voor ons. Voor Linde en Vera. Jullie zijn nog nieuw op aarde, stralend als zonneschijn. Dat jullie met alle kinderen hoop voor de toekomst mogen zijn. Jullie zijn nog maar zo klein en nu al zo bijzonder. Welkom, lieve kindjes. Jullie mogen er zijn. Wat een klein, groot wonder. Op deze speciale dag worden jullie gedoopt met water. En God zegt, jullie horen erbij. Wees een lichtje, nu en later. En dankbaar noemen we jullie naam. Met zoveel liefde om ons heen. O God die met jullie mee zal gaan. Hij laat jullie niet alleen. Dan wil ik nu jullie allemaal vragen om te gaan staan. Doopouders en jullie allemaal hier samengekomen rondom de doop. Om getuige te worden van de doop van Linde, Atti en Sera. En om te denken aan jullie eigen doop. Zegt dan tegen de kwade machten van deze wereld in, wat de kerk beleidt, de eeuwen door. En wend je naar Christus onze Heer en naar zijn koninkrijk. Zo willen wij samen onze geloofsbelijdenis zingen. Vader, ik zing u een lied van geloof.
Linde, Attie. Gaan we samen bidden. En het is zo fijn dat al die kinderen hier vanmorgen in de kerk zijn. En dan geeft het ook niks dat het een beetje rumoer is. Dat is ook fijn om naar te luisteren. En God hoort ons bidden wel. Ja, zo is dat, hè. Ja, je gaat ook even mee praten. Dat is goed. Zullen we samen bidden? God, onze Vader, u die groot en ver bent, maar tegelijk zo dicht bij ons. Wij bidden u voor de kinderen in ons midden die vandaag gedoopt worden. Maak in hun leven waar wat wij geloven en wat wij uitdrukken in de dankbaarheid om hun geboorte en het verlangen naar hun doop. Dat u onze God bent. En dat wij mensen zijn die u ter harte gaan. In alles wat ons overkomt. En wij bidden u, wil Linde, Attie en Vera aanvaarden en bewaren. Opgenomen in die wereldwijde gemeenschap van mensen. Die op weg is naar uw toekomst. Laat er in hun leven mensen zijn die hen de weg wijzen. Kritisch met hen meedenken en hen bemoedigen bij het zoeken naar u en uw koninkrijk. God, zegen hun oren, dat zij in het roepen van mensen ook uw stem kunnen horen. Zegen hun ogen, dat zij in iedere mens uw gezicht kunnen zien. Zegen hun mond, dat zij woorden van troost leren spreken. Zegen hun handen om liefde te kunnen ontvangen en door te geven. Zegen hun voeten, dat ze mogen dansen van vreugde. Doe hen opgroeien tot mensen die volgelingen willen zijn van Jezus Christus. Die voor ons allen samen de weg is gegaan. Door de diepte heen naar nieuw leven. Amen. Dan wil ik nu vragen aan de doopouders om hier naar voren te komen bij het doopvond. En de kinderen uit de kerk, die mogen er ook wel bij komen als jullie dat willen. Dan mogen jullie wel daar gaan staan. Kom maar, dit zie jij meneer. Mooi werk, wil je zitten hier? Ja. Kom maar. Mijn pistool zitten hier. Zo, dan mogen we nu de kinderen gaan dopen, hè? En weten jullie nog de namen van de kinderen? Hoe heet dit kleine meisje? Nee. Dat is Linde, hè? Linde Attie. En hoe heet dit kleine meisje? Weet je, dat is Vera, hè? En die mogen we nu gaan dopen. We doen een beetje water op mijn hoofd. Om te zeggen dat God hun helemaal schoon wil wassen. Dat ze kinderen mogen zijn van God. Dat ze altijd bij hem mogen komen en drinken. Dat hij herder wil zijn. Altijd in hun leven. Mag ik jullie vragen in dit geval? Ja? Misschien kunt kijken hoe we dat zullen doen. Ja, zo gaat het. Ja, dan kan iedereen het goed zien, hè? Ja. Linde Attie, ik doop je in de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest.
Heere God, schenk haar die gedoopt is, de gave van uw Heilige Geest, dat zij als kind van het licht mag gaan in de navolging van onze Heer Jezus Christus. Linde, Atti, de Heer zal je beschermen onder zijn vleugels. De Heer zal zijn wieken over je heen spreiden en zijn trouw is een veilig schild. Amen. Ja. Vera Kruisinga, ik doop je in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest. Heere God, schenk haar die gedoopt is in uw naam de gave van de Heilige Geest, dat zij als kind van het licht u mag volgen in de navolging van onze Heer Jezus Christus. Vera, genadig en liefdevol is de Heer. Hij blijft geduldig en groot is zijn trouw. Amen. En nu zijn jullie gedoopt. En nu zal Pater Harmen de doopkaarsen aansteken. Als teken van het licht van Jezus, de goede herder, die altijd met jullie meegaat. Zo zijn dan de namen van deze kinderen nu verenigd met de naam van de drie-enige God. En ik wil jullie vragen als doopouders, willen jullie Linda, Atti en Vera ontvangen als een geschenk, als kinderen van God. En je door hun aanwezigheid in je leven laten sterken in je geloof en vertrouwen. En willen jullie hen voorgaan op de weg, de goede weg die de Heer ons voor is gegaan. Wat is daarop jullie antwoord, Anne en Sietse? En Gerbrug en Aswin. Ja. Gemeente, ik vraag jullie om te gaan staan. Ja. Gemeente, draag hen die gedoopt zijn in uw gebeden en ga met hen de weg van het koninkrijk. Welkom, kinderen van God. Welkom in de kerk van Christus, wereldwijd en in ons midden. De vrede van de Heer zij altijd met jullie. En als teken daarvan mogen wij ook elkaar de vrede wensen. Geef je buurvrouw, je buurman en iedereen een hand en zeg: de vrede van Christus voor jou. De vrede van Christus. De vrede van Christus. De vrede van Christus. De vrede van Christus.
En dan willen we nu met elkaar een lied zingen, verbonden met vader en moeder. Doopouders, ik mag jullie van harte geluk wensen met de doop van jullie kinderen en God zegen toewensen. Van harte gefeliciteerd. Van harte gefeliciteerd. Van harte gefeliciteerd. En als aandenken een doopkaart voor jullie. Deze is voor Linda, Attie en Suisse. En deze is voor Vera. Ja. En dan mogen jullie nu gaan zitten. Jullie mogen allemaal gaan zitten. En dan gaan we samen bidden.
Ja, hier vieren wij het feest van de doop. En in de kerk mag alles genoemd worden. Alle mooie en moeilijke dingen in ons leven. En zo willen we vanmorgen ook een verdrietig iets noemen. In de nacht van vrijdag op zaterdag is Leni de Boer overleden. Een vrouw uit Kinzert. Ze heeft een korte, ernstige ziekte gehad. En deze morgen denken we aan haar. En we willen bidden. Denken we deze morgen ook aan de mensen in Israël, in de Gazastrook, waar zoveel uitzichtloos geweld is. We bidden om Gods vrede. Ook op andere plekken waar geweld is en angst. En wat ik ook wil noemen vanmorgen. Wij mogen hier het nieuwe leven vieren waar we zo blij en dankbaar mee zijn. Maar het is vandaag ook de zondag, het einde van de week van de Baby Loss Awareness. Van kinderen die zijn gestorven nog voordat ze geboren zijn of vlak rond de geboorte. Het verdriet, maar ook alle liefde die daaromheen is. Daar mogen we ook voor bidden vandaag. Zo willen we samen bidden voor elkaar, voor deze wereld, voor mensen die ziek zijn, voor alle mensen die wij bij God willen brengen. Zullen we samen bidden. Dank u wel, God, dat wij vandaag dit feest mogen vieren. We weten dat u de herder wilt zijn van alle mensenkinderen. En zo danken wij in het bijzonder voor Vera en Linde Atti. Voor hun leven, voor hun doop. En wij bidden om uw zegen over deze twee mensenkinderen, over hun gezinnen. Heer, dat zij in liefde en vrede mogen opgroeien, dicht bij u, gedragen door liefde van u, van de mensen om hen heen. Heer onze God, wij bidden om het verdriet waar kinderen gestorven zijn, zo klein. En wij vertrouwen, God, dat ook zij in uw liefde geborgen zijn. En wij willen bidden, Heer, voor alle mensen die verdriet hebben. Zo gedenken wij vanmorgen Leni de Boer. En wij bidden voor haar gezin, voor allen die haar missen. En Heer onze God, wij willen noemen de plaatsen in deze wereld waar angst en geweld is. En wij bidden om uw nabijheid in Israël, in de Gazastrook. Wij bidden, God, om uw vrede, uw geest in deze wereld. Heer, zo bidden wij voor elkaar, voor deze wereld. Voor alle mensen die moeilijke dagen doormaken. Van ziekte, van vragen, van alleen zijn. Laat uw geest bij ieder van ons zijn. In de stilte willen wij zeggen wat een ander niet voor ons kan zeggen. En met elkaar willen wij de woorden bidden die Jezus ons heeft gegeven. Onze Vader die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel, als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk, en de kracht, en de heerlijkheid, tot in eeuwigheid. Amen.
Wij hebben bij de voorbereiding van deze dienst bedacht dat we straks bij de uitgang de collecte doen. En dan kunnen we gelijk ook door naar de koffie en zo. Dus dat is handig, hè? En ik stel voor dat we dan ook, dat jullie als doopouders bij de deur gaan staan. Dat de mensen jullie kunnen gelukwensen. En dan de collecte langslopen. En dan is er koffie in het Iepenhoes. En daar is iedereen welkom. Feestelijke koffie in het Iepenhoes. Ja? Dan willen we nu met elkaar ons slotlied zingen. Ga met God en Hij zal met je zijn. Zo zijn we bijna aan het einde gekomen van deze dienst. En als we straks hier vandaan gaan, dan mogen we weten dat we gaan met de zegen, met de goede woorden van God, die altijd met ons meegaan. Zo ontvangen wij de zegen en zingen dan met elkaar daarna het lied Vervuld van uw zegen. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de gemeenschap van de Heilige Geest zij met jullie allen.